Oh jee. Hi guys! Hey allemaal! Hallo. Welkom bij deze vlog. Welkom. Wij gaan Een unboxing! Ja! En we hebben vandaag een fantastisch pakket binnengekregen. Dit hier is... Nou, weet ik eigenlijk nog niet. Zullen we maar eens zien wat erin zit? We gaan hem snel unwrappen. Hey! Nou, help even mee. Oh, ligt hier een mooi stripje. Als jij hem nou even unwrapt. Ja? Oh, dat is zo jammer best. Uitpakken. Hey, het is jullie cadeau, hè? Uitpakken. Nou, Uitpakken in je handen. Hou maar vast, hè. Kan dat? Oh, ja. Oh, wat zal erin zitten? Wat zal het Oh, zijn? ik vind het zo spannend. Oh nee, het is strik. Nee! Oh, ik breek bijna mijn arm als ik dat Ik vind doe. het heel spannend. Ik weet echt niet wat erin zit. Geen idee. Fantastisch. De andere over kilo. Oh, ik moet wel in de camera. Oh, hij is helemaal zo stabilisator. Ja. Wacht, kijk het cadeau! Kijk! Oh! Een echte Robin! Een echte Robin! Wie had dat verwacht? Ja. Prachtig. Nou, Topconditie, net nieuw, echt. Je moet alleen een beetje naar veel schuld, maar verder. Ah joh. Hallo? Hallo! ik denk dat het heel scherp. Hij wordt heel scherp. Hallo, ik ben Zolt. Hoi. Wat? Ja. Maar hoe voelt het nou om een keer die kant te staan? Moet een keer bekeken te worden. Ja. Dat is echt wel meenemen, hè? Ja. Je kan het ook even in je capuchon doen, dan kan je het sowieso meenemen. Ja, goed idee. Wie heb je het van wie? Alsjeblieft. Van de ijsmensen in de wildernis. Oh, wat leuk! Ik heb een sneeuwballetje gekregen. Van ijs! Van de familie. Ah, wat lief. Maar jij kan mij niet... Dat ding beweegt. Ja, dat is wel. Hey. Als zien? Ja, hij doet zo, zeg maar dat. Wow. Ik wilde het even zien. Ik kan hier gewoon een short van maken. Hallo. Ja, oh, hij werd heel scherp. Super dame. Oh, dat ding beweegt, ja. Ja, het is echt Oh, cool. leuk. Wat nou? Wat drama! Ja, echt cool. Ja, ik ben Trent. Maar wat hebben we dit toch goed gedaan? Ja. Dit was hem. Leuk hè? Oh. Dit was het weer. Tot de volgende vlog.